die plek, die draadkaren, hoe ons rijden in die paden. Dat laat ik voelen is rechtig. Ik doe het om, dat voel mij, ik is achter de bestuur, wil ik rijden om. En dat rijdt nogal lekker. Dat is een voorbeelding van die draadkern. Imagine yourself, je zit in een motor en zo je hem dan beheer. Als hulle met talenten raak sien, dan hulle my ook raak sien. Ons wil raak gezien word. 6 keer was ik al een champion. Toen voel ik er als een superhero. Ik is famous. Kijk het live, zo gevoel ik is famous. Hij draait aan mijn lucht. Zodra die mensen zeggen go, dat is go weg. Mijn competitie denk ik is Ravano. Maar als ik je vannacht, dat is Admiral. Pokels, hij is vandaag Pokels. Hij is zo vandaag. Die draker is meer als een game van mij van. Ik wil één dag mee toekomst veranderen. Dat gaat een speciale dag wees. En een gelukkige dag wees. Want dat is op zaterdag.